Precies 75 jaar geleden was Zeeland het toneel van een grote en ingrijpende militaire operatie. De Slag om de Schelde. Vandaag. Operatie Switchback en de verwoesting van West-Zeeuws-Vlaanderen. Hitler had opdracht gegeven om de Westerscheldemonding tot het uiterste te verdedigen. Het noorden benoemde hij tot Festung Walcheren. Het zuiden werd benoemd tot Festung Zuid. Ook hadden de Duitsers hier grote gebieden onder water gezet. De Canadezen vallen vanuit België in het zuiden aan. Maar als ze hier worden tegengehouden, besluiten ze ook om vanuit Terneuzen de Braakman over te steken, zodat men de Duitsers in de rug kan aanvallen. Maar de Duitsers worden tegelijkertijd ook vanuit de lucht bestookt. Kijk, daar hebben we hem. De watertoren van Oostburg. Veel Zeeuwen zullen hem kennen. Het is een herkenningspunt van Oostburg. Onder andere door de waterdruppels die hier opgeschilderd zijn door Johnny Berends. Dit is de tweede watertoren die hier staat in Oostburg. De eerste watertoren is opgeblazen op 1 oktober 1944 door de Duitsers. Zij waren bang dat de geallieerden de oude watertoren zouden gebruiken als baken voor toekomstige luchtbombardementen. En eigenlijk is de periode rond het opblazen van die watertoren is het beginpunt van de strijd om de vesting Zuid die hier heeft plaatsgevonden. Om de Festung Zuid te veroveren voeren de geallieerden inderdaad eerst zware beschietingen en bombardementen op het gebied uit. Ruim een maand lang ligt vrijwel heel West-Zeeuws-Vlaanderen onder vuur. Ook Oostburg wordt verwoest. In die ruime maand van beschieting en bombardementen wordt vaak gesteld dat de Canadezen heel hard focusten op het verjagen van de Duitse verdedigers. Dat ze wilden dat ze, zodra de straatgevechten kwamen, zo weinig mogelijk weerstand was. Zodat er eigenlijk meer dan een maand heel hevig geschoten en gebombardeerd is. Waardoor de stad eigenlijk beetje bij beetje steeds meer helemaal verwoest werd. Dat zodat tegen de tijd dat de Canadezen hier kwamen er eigenlijk weinig meer van de stad over was. En het relatief korte straatgevechten zijn geweest. Voor de oorlog kende Oostburg ongeveer 820 gebouwen. Daar is er eigenlijk geen één onbeschadigde oorlog doorgekomen. Meer dan de helft is onherstelbaar verwoest. Een heleboel andere zwaar beschadigd, waardoor er nog steeds veel wederopbouw moest plaatsvinden. En daar zijn van ongeveer 2900 inwoners zijn er ruim 100 omgekomen in de maand van de bevrijding door de oorlogshandelingen. Tijdens de beschietingen en bombardementen op West-Zeeuws-Vlaanderen pogen de Canadezen ook over land de Nederlandse grens over te steken. Maar het Vlaamse Leopoldkanaal, dat net onder de grens loopt, blijkt een enorme barrière. Om een doorbraak te forceren start op 6 oktober 1944 operatie Switchback. Daarbij worden nieuwe wapens ingezet, zoals de beruchte Wasp panzervoertuigen met vlammenwerpers. En 2 dagen later steken vanuit Terneuzen amfibievoertuigen de Braakman over en landen op Hoofdplaat. De Duitsers weten niet wat ze zien. Operatie Switchback is een succes. De Canadezen weten de zuidelijke vesting binnen te dringen. Maar de Duitsers geven niet op en vechten voor iedere meter. Daarop besluiten de geallieerden nog meer bombardementen uit te voeren. Bijna alle plaatsen in de streek worden getroffen. Op 11 oktober wordt het historisch centrum van Sluis vernietigd. Sluis is de hele dag eigenlijk gebombardeerd. Eerst door jachtbommenwerpers, die kruispunten enzovoort beschoten en naar bomen gooiden. Dat was gewoon om het voor de Duitsers een beetje moeilijk te maken om zich te bewegen. En dan rond de middag kwamen die 4 motorige bommenwerpers en die hebben het Belfort helemaal vernietigd, maar ook de kern van Sluis. En dat is in brand gegaan. Toen was onze kelder, konden we niet meer uit op een gegeven moment. En ja, toen waren we toch wel bang, want links en rechts en voor en achter werden de huizen in Belfort getroffen. Maar gelukkig, toen viel er zoveel puin op het kelderluik dat het brak, toen konden we er weer uit.
En toen zijn we gevlucht naar Buitensluis, maar onderweg zijn we ook nog eens beschoten. En 4 mensen uit ons gezelschap werden getroffen. 61 mensen komen die dag om. En opvallend, geen enkele Duitse militair. Het middeleeuwse centrum van Sluis is wel verdwenen. Ja, achteraf bekeken is het natuurlijk onnodig geweest om een hele kern plat te gooien en in brand te schieten. En dat is niet alleen hier gebeurd, maar dat is ook op andere plaatsen gebeurd. Ik kan me voorstellen, die jongens die komen uit Canada en die willen graag overleven. Dus ze doen alle mogelijke moeite om makkelijk ergens een overwinning te behalen. En die overwinning wordt uiteindelijk behaald. Op 1 november geven de Duitsers ten zuiden van de Westerschelde zich over. Niet in Zeeland trouwens, maar in het Belgische Knokke. Van West-Zeeuws-Vlaanderen is weinig meer over. De streek is volkomen verwoest. En met 696 doden vallen hier zonder meer de meeste burgerslachtoffers van de Slag om de Schelde. Bijna elke plaats, elk dorp heeft een eigen monument ter herinnering aan de oorlog. Sommige zelfs meerdere monumenten. Dit monument is sinds 2011 hier in Oostburg. Heeft 141 namen van alle mensen die gevallen zijn tijdens de oorlog. Het merendeel daarvan tijdens de laatste maanden rond de bevrijding. De geallieerden hebben nu de zuidelijke oever van de Westerschelde in handen. Maar de Duitse kanonnen op Walcheren beheersen nog altijd de monding van de Westerschelde. Terwijl er wordt gevochten in Zeeuws-Vlaanderen, rukken de Canadezen ook al op door Zuid-Beverland. Operatie Vitality. En ook hier spelen de amfibievoertuigen een hoofdrol. De Buffalo wordt mede hierdoor het symbool van de Slag om de Schelde.